Het eerste wat de bezieker aan het nieuwe multifunctionele centrum van Bedaat opvalt is dat het grut is. Heel grut, als je weet dat er maar 1200 mensen wonen in het dorp. Het is de bedoeling dat er een soort regiofunctie vanuit gaat. Het is, er wordt wel zijn van is het echt te groot voor Bedaat. Nou, dat zal best zo wezen, maar er zijn al wat omlezende dorpen die het gebruik maken kennen van deze voorzienings. Het gebouw is ontworpen door architect Doeke van Wieren. Hij had hem daarbij inspireren litten door het gegeven dat het gebouw door verschillende groepen gebruikt worden moet. Elk krijgt zijn eigen hoekje als het ware. Er zijn een paar heel bijzondere zalen bij. We zijn nu in de theaterzaal. Dit is een multifunctionele zaal. Die kan voor verschillende doeleinden gebruikt worden. Het is een theaterzaal, maar het kan ook een muziekzaal zijn. En voor feest en partijen kan die ook gebruikt worden. Er zitten ongeveer voor 300 personen kunnen hier op de tribune zitten. Ja, dit is de opbaarruimte van een wat bijzondere functie hier in het MFC. Het is de aula van de uitvaartvereniging. Zoals je ziet, we hebben overal in het MFC allemaal kleuren toegepast. En hier in deze ruimte is het wat stemmig paars. Dus wat anders dan die vrolijke gele en rode en roze tinten in de rest van het gebouw. We staan nu op de bodem van het zwembad. Dat wordt een doelgroepenbad. Dat is nog niet helemaal klaar zoals je ziet, maar we wachten nog op subsidie. Bedaat looit in een krimpgebied. Toch ben ze net benauwd dat er haast net hier naar het centrum komt. Je kan erin meegaan in die krimp, maar je kan ook denken van, nou ja, we kunnen proberen om die krimp een beetje in te gaan. Hè? Want mensen willen altijd wel in aantrekkelijke gebieden mee zijn. Dat er wat voorzienings binnen. We zijn bezig bijvoorbeeld met openbaar vervoer hier te krijgen. Nou, als ook zo'n dingen slag je, dan denken wij dat er wel mogelijkheden binnen. En nee, nog ontel is een vakantiepark met ek voor omzet zwargje. Het wordt nog wel een periode voordat dat klaar is.